Goedenavond iedereen. Het gedichtje dat ik nu ga voordragen heeft professor Blondier voor zijn zeilkameraad Luc geschreven, wiens dochter vorig jaar spijtig genoeg overleden is. En het heet Maanzeilen. De maan licht de schaduw op over de golven van de zee. De wind schuift met de gedachten mee van een vader die in al dat water niets dan tranen ziet. De horizon blijft maar wijken. De dageraad niet. En dan heb ik nog een tweede, dat gaat over afscheid nemen. Een tekstje bij het gesprek, bij het vertrek van een taalgenote. En het heet Kwispedoor. De plek waar jij te vertalen staat. Een plaats van woordenschat tussen niets en iets. Waar taalgenoten worden door elkaar een kleinood cadeau te doen. Van een vraagteken, een letter, hoogstens een woord of zo. Dat is jouw plek, die ik nu glimlachend liever leeg laat. Dankjewel.